Ja. Wat was dat toen? We zijn dus Goerlin, met Gwelio zo dat nu afgesproken met de Goerlin. Toen me duurt, waar kan het pas Spanje. En we zo gaan het pas Kermga, pas Goerlin. En mij komt een histoire en dat maar klein kan de Quinteras opkomt door die donton. Hij heeft aan de hemte van de Zambrie. En de goedste van Train puis ik kom er pas Chapelbarados. En dan kom er een Train pas Chapelbarados, die monte wemkan. Heel nakkelbe Pascal, nakkelbe disket man na schrijven, naar len, waar ik naar len na schrijven. En toen kom er een trein pas Chapelbarados. Maar bij een tuut, wat tronen, ja, een dood, een tuut, man, chapeau haute forme, los piek, en tout is tout man, quoi. En ja, on plein, het was nog een beetje niet meer, dus geer. Nou, waar was ik van ons, maar waar ik dat was zes. En wat ik toen doet, pas toen doet, maar geen schipper bij mij, door dan, Leno Jaune, la revue. En ja, on plein, een mat, quoi. Pe vai pas Gwem quand tu l'as Zambrie, moi bon. Pe vai pas pu faire la gare. Oh, redeli come era giorno che mesu nella colla mesco tu un duce. E come era giorno, oeste clair de house. Mas que pessoas lá, tá? Pe vai come un train pas Chapelbarados. Du Chapelbarados is dan is lui Saliu Carrose. En goede hij is Carlan. Tamerse, Lambersen, Zanganton en Gwemgan. En per wij pas Gwemgan, ja, dan kom je zo naar de boeken, daar kan je niet los, en misschien toen Duitse. En hier, dan is daar in die mond bij het Zambrie, en kom je zo naar de kwijt. En wat je zo naar de kant kwijt. En wat die tronen, daar denk ik, oh, wat goed. Was zo'n zoeken naar wat pendwal. Ah, ja, ben je niet wakker en niet zo'n, dus nog ben niet in bed.